drinken. En jullie hebben ook een Wij de fiets. Wij met de derde gewoon in chef. Hierin. Oh ja. Hij is zo te vertellen. Maar ja, want wij hebben gewoon die voor een gat in de markt doet dat namelijk. wat is er gewerkt? Een tegen jongen op die telefoon. In het vis. Oh, Lies. Wij eten messen zo. En dat moet ik snel, want het is toch? Standaard. In het fris. Ja. Nou ja, we hebben wel eens wat flaters in het beroep van de Friske taal. En we gaan ook wel nog op lesje bij. Ja, sowieso. We krijgen Friske les. Ja, met in Fries. Van Klaas Hooyen. Ja, Klaas Hooyen. Dajan. Daarom willen wij graag. Daarom, wij willen Dajan. Ik heb altijd in het goed, nee, helemaal goed Fries. Ja, dat horen Friese mensen dus begrepen zijn. Ja, en Emel, je bent helemaal standaard goed. En we zullen zien naar de bylden.